Wat doet een mens op een zonnige dinsdagnamiddag? In Berendrecht is dat blijkbaar een goed dansgeplaatse. Prachtig. Het is de eerste maal dat we hier komen, maar het is, valt goed mee. Echt waar. Echt waar. Ik had het niet verwacht. Vroeger had Radio Minerva al dansnamiddagen, maar die waren altijd op Sint-Anneke. Nu gaat Radio Minerva op tournee en zoekt hetzelfde dansende senioren op. Zijn jullie dansfreaks? Soms. Niet altijd, maar vanmiddag wel. Zeker. Wij wel. Dus ik met mijn man, wij dansen heel graag. Ja. Dus u gaat nu even vreemd? Hoe zegt u? U gaat nu even vreemd. Ja, dansen, ja. Maar we kennen hem al langs, we kennen hem al heel lang. Goedemorgen, goedemorgen. Deze twee kennen elkaar ook al lang, Nicole en Hugo. Zij weten exact wat de senioren hier nodig hebben om er een feestje van te maken. Dat zijn mensen die zich willen amuseren en die houden van mooie dingen. En mooi? Die... Dan moeten ze toch twee andere artiesten van pakken. Maar nog geen 20 meter van het podium buiten zit ze gewoon te petanken. Liever petanken dan Nicole en Hugo? Ja. Eerlijk zijn wel, ja. Als je met de sport gaat, we moeten het over doen, hè. Binnen in de zaal kan de pret dan weer niet op. Dat blijven toch twee sfeermakers, hè? Ja, zeker. Zeker en vast. Ja, echt fantastisch. Echt, ik vind het wel. Echt geweldig. Dank u wel.